dames en heren. Alright, dames en heren. Mensen now recognize that a Leo is mentally disturbed. This Leo needs some sort of a mental health. This Leo have a mental health issue. Mensen now recognize that a Leo en een waterman probeer een vrouw huis onder haar uit te halen door haar huispapier om te copy en probeer geld van de vrouw huis te krijgen. Mensen zijn onto them. Mensen nou recognize hoeveel geld deze mensen proberen uit te halen, uit te krijgen uit het huis, oké? Mensen krijgen inzicht. De geld komt terug uit de mensen. De geld komt terug. Long-term stability komt voor jullie. Mensen pick a scorpion op. Mensen nou recognize wat de scorpion heeft gedaan. A new contractual overeenkomst komt voor jullie. Omdat mensen nou recognize wat ging door. Especially moeder met kinderen. Some sort of a new contractual overeenkomst. Mensen kan nou recognize wat de moeder van a person heeft gedaan. Okay, a family is in some sort of a problem. A fifth grave of the Scorpion family mother is in a problem. Okay, mensen now recognize a man that zit heel veel vrouwen uit te spelen, uit heel veel geld. Onderzoek is aan deze man. Mensen now recognize that there is iets over deze man aan werk. Okay, mensen aan onderzoek. There is a man that is a player. A man that gaat richten onder mensen en op zoek naar geld van rijke mensen is onder some sort of onderzoek. Verdriet voor een waterman. En mensen nou recognize wat een Leo heeft gedaan. Een waterman en Leo wordt gepakt in deze week voor een fraud. Een waterman en een Leo zijn mentally disturbed. Oké? Een waterman en een Leo zijn mentally disturbed en is onder some sort of onderzoek. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze waterman had een liefde in het buitenland. Of hij had een liefde dat was van het buitenland. Hij had een affair. Mensen is nou van op de hoogte. A corporation institution is nou van op de hoogte over wat een waterman en een Leo heeft gedaan. En probeer heel veel geld van over een huis of over een bank financial institution te krijgen. Oké, die wordt opgepakt. Mensen is nou van op de hoogte dat een Leo en een waterman hadden een affair. This is een Leo zakenman en een waterman hebben een affair. Mensen nou recognize wat deze mensen hebben gedaan. Mensen recognize dat deze mensen proberen te doen zoals een huis was van ze en hebben heel veel geld opgelegd uit some sort of a contract, maar deze geld komt wel terug. Heel veel van jullie gaat een rechtszaak winnen en je krijgt wel geld terug. Omdat mensen recognize dat deze Leo is een criminal. Deze Leo en een waterman hadden een affair en hadden een geheim love affair. Mensen is nou van op de hoogte, oké? De waarheid is nou boven water uitgekomen. Mensen recognize wat een koppel heeft gedaan. A corporation institution recognize dat een koppel neem een document dat was niet van ze. Een koppel heeft een document genomen dat was niet van ze. Een koppel zit mensen op te lichten uit zijn rijkdom. Een tweelingman is nou van op de hoogte en recognize dat een koppel sprak de waarheid niet. Daar is duidelijk communicatie-informatie dat de koppel had heel veel mensen opgelicht over heel veel geld. Een maakman in some sort of overheid institution wordt opgepakt. Mensen nou recognize wat deze maakman heeft gedaan. Is een steermaak of steenbokman. There's some sort of onderzoek omdat some sort of a geheim contractual overeenkomst dat deze steermaak of steenbok heeft gecreëerd voor een Leo en een waterman. Deze persoon wordt opgepakt. Mensen is nou van op de hoogte, oké? Dus de waarheid komt uit. Dus ja, geen nieuwe start voor een jong Ramley of boodschappen. Een jong Ramley of boodschappen gaat een Scorpion vrouw even opgeven en vertellen wat ze heeft gedaan. Geen nieuwe start voor een tweeling. Heel veel van jullie
are de mensen overkom een win, een rechtszaak over een tweeling. Mensen recognize dat een tweeling is niet de eigenaar of heeft niks mee te maken. Verdriet is hier en mensen recognize wat een Scorpion vrouw heeft gedaan. En een Scorpion vrouw dat moet geld aan de steenbok even gaan uitbetalen. Probeer even some soort of a new start voor een Ramley of boodschappen. Een rechtszaak is gewonnen en je win een rechtszaak over een Leo person. Mensen recognize dat een Leo person uit de waarheid niet gesproken. Een Leo person is niet de eigenaar van een huis. Mensen nou komen daarachter. Heel veel geld komt terug. Moeilijkheid voor een crave. Een crave was heel veel geld even terug gaan geven. Geen nieuwe start voor een crave en een koppel. Deze koppel was een Leo en een waterman. Mensen nou recognize wat een Leo en een waterman hebben gedaan. Je win een rechtszaak over een family. Mensen recognize dat een family had heel veel geheim. En heel veel van jullie gaat gewoon deze family achter je zetten en gaat verder. Mensen, is nou geen nieuwe start voor een fish, grave of scorpion, een corporation, institution. Is nou achtergekomen over zo'n soort van geheim contractual overeenkomst of een family. En hoe een family work on de mensen out of heel veel geld. Een maakman is in heel veel problemen met een rechtszaak of met de rechter. Omdat mensen is nou van op de hoogte en recognize wat een maakman heeft gedaan. Hoe een maakman voor heel lange tijd vanuit de corporation institution zit geld te verdient aan de valste benodigdheid. Dus de energie van de Fool, Fish, Grave of Scorpion, dacht dat hij zal een nieuw start in een corporation institution. Maar dat was some sort of een geheim documentation, want dat is de energie van de twee van zware. Waar een steermaker of steenbokman had some sort of a double or copy, some sort of a data en informatie. En mensen is nou van op de hoogte de energie van de moon. En de energie van de moon is over geheim over een family. Wie is deze family? Deze family kan een steerfamily of geen nieuwe start voor een maakpersoon. De geheim of een jong steermaak of steenbok. Ik zie echt jong steermaak of steenbok tussen de leeftijd van 18 en 45. Kom achter wat een Leo vrouw en een weeskal heeft gedaan. Dus een steenbok, als je bent getrouwd geweest of getrouwd met een waterman. Deze waterman heeft een vrouw een affair met een Leo. Als het niet een Leo, is een Ramley of boodschappen. En mensen nou recognize dat dit was it's like an open relatie. Maar het was een affair, oké? En mensen gaan nou weten dat de maakman was van op de hoogte over deze affair. Ik ken een steermaak of steenbokman was van op de hoogte over this affair. Heel veel van jullie maakman of oude steermaak of steenbokman. There is a situatie surrounding a family. En hoe jullie family komt aan geld. Het is niet een oprecht. Er is geen nieuwe start. Want hoe jullie family komt aan some sort of geld. Het is niet oprecht. Oké. En daar is een waarheid. Dat komt even boven water. Dus mensen is nou. Dus jullie jong steermaak of steenbok is nou van op de hoogte over een affair. Dat een waterman en een Leo hadden. En dit was een geheim affair. En je gaat achterkomen dat de steermaker of steenbokman was van op de hoogte van deze affair. Oké? Ja, was echt van op de hoogte van deze affair. Deze mensen, ja, is niet normaal. Dus dames en heren, ik hoop dat dit helpt. Namaste.